wat vertellen hoe je bent? Wat voor muziek maakt je nou precies? Hoe zou je het zelf omschrijven? Wij zeggen altijd gimme gimme indie rock, maar ja, het is een beetje rock, het is een beetje pop. Dat zijn dan wel de twee belangrijkste ingrediënten, denk ik. En van nou daar naar het hele keer, dat kan alle kanten op, denk ik. En de Nalle Broekenbouwer, hoe kom je daar nou daarbij? Nou, ik denk dat Martin dat het beste even zeggen kan. Martin? Ik kon het met die naam ik betocht heb, maar het komt eigenlijk omdat we iets verschillende woorden, bands speelden we altijd in. En op een gegeven moment is deze groep wat samenkwam. En dat we eigenlijk een overlapping hadden, bruggen bouwen tussen de woordbands. En waar kom je in bij? Van jou, van Wil. Van jou, ja wees. En hij je misschien nog wel zin in een speciaal Fries bloeddrankje. Ik haal zo alleen een doppen voor je, dat is wel zo makkelijk. Zeker weten, Marty. Dit is Marty de Vries. Ja. Het is wel een Fries, maar hij spreekt geen Fries. Maar hij versteert het wel, hoor. Hij verstaat het wel. Dan zit het een beetje gesprek en breed in. Maar we kennen ook wel even die jij op die helemaal dat ik Fries ken. Ja, dat leer je inderdaad wel strak van. Ze is wat job. Ja, tjoh. Ook Fries bloed. Je bent hier in Allebei en je komt hier rondrijden. En hoe viel dat dan? Fries bloed, festival. Wel lekker veel, hè? Hoe viel dat dan? Sfeer? Ja, hartstikke best, leuk. Vorig jaar mochten we er ook even om zijn en nou ik weer en ja, het viel lekker bekend of zo. En je moet natuurlijk nog even een noemen voor ons voor de speel. Ja, zeker. Welke game dan? Geen idee. Oké, Hebben we nog niet niet helemaal. produceren. Ja, Misschien nou, het zal wel op een nummer komen, maar maar noemen van jezelf of ga je met een idool van je zeggen van daar wil ik graag een nummer van spelen? ja, de drummer van Bon Jovi, maar dat kennen we net alweer, dus we doen maar een nummer van uzelf. Oké, hartstikke leuk. Nou mannen, ik zou zeggen van... Ja, zet hem op en wie zul je misschien straks hier op het hoofdpodium hier in het restaurant. Ja, best, graag. Straks mensen. Ontzang. He was waiting on the far side of the moon, figuring out what went wrong. His plan just backfired. Things really got out of hand. Who came up with the truth? He had great plans for this day. He would dance and celebrate for the fact that she was listening. He came on to it, more or less in move for sure. Oh, don't mention the war. Got to go on this merry-go-round, and we already paid, so this thing's going down. Got to go on this merry-go-round, and we already paid. He had great plans for this day. He would dance and celebrate for the fact that she was listening. And nothing came out of his play, 'cause she found another man. Yes, she found another
tijd. Hey, shootje-draai, breng je verder om, oh. De shootje-draai, die brengt me met tijd.